Veel vrijwilligers willen zich inzetten voor de natuur in Limburg. Tot enkele jaren geleden werden velen aangestuurd door het IKL. Na het wegvallen hiervan konden ze een tijdje niet de handen uit de mouwen steken. Met behulp van de provincie Limburg is er sinds kort een nieuwe plek waar ze terecht kunnen. Het steunpunt Landschapsbeheer. Ja, Jan, het steunpunt landschapsbeheer en dit is een van de 3 locaties, begrijp ik. Ja, we hebben 3 werkschuren waar we gereedschap aan de vrijwilligers kunnen geven. Of uitlenen, hè, want we willen het wel graag terug hebben. Ja. En die vrijwilligers die gaan naar bosranden mee beheren voor vlinders of voor hazelmuizen, eikelmuizen aan het werk. Daar hebben ze gereedschap voor nodig. Dat kunnen natuurclubs zijn, dat kunnen ook dorpsraden zijn of clubs zijn die samen hun boomgaarden onderhouden en daarmee Limburg een stukje mooier maken. Zo, dat is genoeg gereedschap. Wat heb je allemaal, Jan? Ja, we hebben hier wat steekschoppen staan en rieken staan, maar je ziet hier ook een stokzaag staan. Hè, want als we in hoogstam fruitbomen werken, dat is hoog. Hier, ja. Dus dan hebben we lange stokken nodig. Dat zijn hele fijne zagen ervoor. Je ziet hooiharken staan, je ziet zeizen staan. Dat is ook een heel leuk stuk gereedschap. Ja. We hebben echt heel veel zagen, want natuurbeheer is toch vooral veel zagen. Ja, en ook wel planten, dus we hebben ook schoppen. Maar ik begrijp materialen, maar ook kennis, hè? Ja. Ja, we hebben nu al wat cursussen georganiseerd en het ging dan met name nog over het hoogstamfruit. Deze zomer gaan we met zeizen aan de slag. Oké, volgens mij hoort er al eentje. Ja, precies. Ja, dat is misschien wel voor jou. Okay. Maar we hebben ook een praktijkcursus landschapsbeheer waarbij mensen in 10 lessen leren hoe ze een project kunnen organiseren. Okay. Er zijn ook mensen die willen gewoon weten van waar kunnen wij iets en soms hebben we een eigenaar waarvan we weten dat die heel graag geholpen wil worden. En dan gaan we daar met vrijwilligers naartoe om te helpen. En kan iedereen hier terecht? Elke dorpsraad, elke vrijwilligersorganisatie? Ja, we gaan proberen geen nee te zeggen. Ja.